Vandaag nemen we u, dames en heren, mee op een reis doorheen de voorbije 20e eeuw. Aan de hand van fotomateriaal tonen we u het ontstaan en de groei van het Onze Lieve Vrouw ziekenhuis en wat we in de nabije toekomst zullen realiseren. De rode draad doorheen dit verhaal van 100 jaar Onze Lieve Vrouw is er een van afbreken, uitbreiden, steeds groter, functioneler en beter. Een eeuw lang in etappes met uiteindelijk de realisatie van het masterplan, het sluitstuk voor de nabije toekomst, de kroon op het werk. Aan de stichting en uitbouw van het Onze Lieve Vrouw ziekenhuis is onlosmakelijk de naam verbonden van de Zwarte Zusters van Sint Augustinus. Op verzoek van het stadsbestuur vestigden deze religieuzen zich in 1475 in de Kapellestraat in Aalst, naar hun eeuwenlange verblijf aldaar nu Zwarte Zusterstraat genoemd, om de toen gevreesde pestziekte te behandelen. Ze ontvingen hun kerkelijke stichtingsoorkonde van Jan van Bourgondië, de bisschop van Kamerijk. Wie deze indrukwekkende Latijnse oorkonde ter hand neemt, voelt in zich de achting stijgen voor deze religieuze congregatie en voor het gevaarlijke en menselijke werk dat deze zusters ruim 5 eeuwen lang presteerden. Wat zij deden voor de Aalsterse bevolking valt eigenlijk niet in woorden uit te drukken. Maar de tijdsomstandigheden zijn veranderd, zeker de laatste 100 jaar. Besmettelijke ziekten die vroeger een geesel waren, zijn nu uitgeroeid en zelfs onbekend in onze streken. Waartoe de geneeskunde nu in staat is, grenst aan het ongelooflijke. Dit verhaal van de laatste 100 jaar houdt rechtstreeks verband met het ontstaan en de uitbouw van het Onze Lieve Vrouw ziekenhuis in Mijlbeek-Aalst. Van het bescheiden geneeskundig gesticht van Onze Lieve Vrouw groeide deze instelling snel en gestaag tot een van de meest vermaarde ziekenhuizen in België, met naam en faam tot ver over de landsgrenzen. Rond de vorige eeuwwisseling kopen de Zwarte Zusters een domein van 1 hectare 86 centiare, gelegen tussen de Moorselbaan en de Groenstraat, in de volksmond gekend als Château de Mijlbeke of het Kasteeltje. Vanaf 1903 staat dit buitengoed met landhuis, park, boomgaard en paardenstallen op het kadaster vermeld als klooster. 12 Zwarte Zusters beginnen in het Institut Notre-Dame oudere dames en gebrekkigen te verzorgen in een rustige en groene omgeving. Vrij vlug kwam men echter tot een ander besluit: het kasteeltje herinrichten als geneeskundig gesticht. De inwonende dames mochten er blijven, maar als een van hen overleed, werd de kamer bestemd voor 1 of meer zieken. Zo ontstond in 1904 het geneeskundig gesticht van Onze Lieve Vrouw, het primitieve begin van het huidige Onze Lieve Vrouw ziekenhuis. De dokters, om onbekende redenen vooral uit het Brusselse afkomstig, waren dokter De Naaier en dokter Eekman voor oogziekte, dokter Hertekant en dokter Huibrechts voor neus-, keel- en oorziekte, dokter Kennis, dokter Wautier en dokter De Klerk voor vrouwenziekte en algemene chirurgie en dokter Van Haalst en dokter Daalman voor kinderchirurgie en orthopedie. Hoe bescheiden ook het begin, toch is men al in 1908 verplicht een nieuwbouw op te trekken langs de Kloosterstraat, nu Leopoldlaan, om alle zieken te kunnen hospitaliseren. Een eerste stap naar het ontluikende ziekenhuis was de aanvaarding van de eerste gespecialiseerde chirurg, dokter Heffink. Deze leerling van de school de Bézieux uit Leuven zou de jonge instelling door haar moeilijke pioniersperiode loodsen. De Eerste Wereldoorlog dook echter als spelbreker op. Het geneeskundig gesticht raakte immers erg beschadigd door de bombardementen. Na de oorlog werd de schade hersteld en nam het leven opnieuw zijn normale loop. In 1924 kwam dokter Gauthaud als radioloog het artsenteam aanvullen. De voortdurende toename van het aantal zieken dwong tot verdere uitbreiding van het Onze Lieve Vrouw gesticht. In 1927 werden een nieuw operatiekwartier en 2 zalen voor hospitalisatie gebouwd, de Monica en Augustinuszaal. De werkzaamheden waren in uitvoering toen dokter Heffink op 21 mei 1927 stierf, nauwelijks 44 jaar oud. De
Dokter André Goffaerts nam de moeilijke taak van dokter Heffink over. De ontplooiing van de Onze Lieve Vrouwkliniek tussen de twee wereldoorlogen is dan ook onafscheidelijk aan zijn naam verbonden. Dokter Goffaerts had een schitterende reputatie als chirurg op het gebied van maagoperaties. Hij was ook de pionier van de thoraxchirurgie en de stichter van een heelkundige school. In de jaren 20 voelde de congregatie van de Zwarte Zusters duidelijk de nood ook lijken bij de ziekenzorg te betrekken. Zo rijpte bij de toenmalige overste en bij de dokters Goffaerts en Goteau het plan om een school voor verpleegkunde op te richten. Het Sint-Augustinus Instituut voor Verpleegkunde opende zijn deuren op 15 oktober 1930 en vanaf het tweede schooljaar werden de eerste lekenleerlingen ingeschreven. In 1932 begonnen met de bouw van een nieuwe kapel onder leiding van broeder Urbain, directeur van Sint-Lucas Instituut in Gent, naar de vernieuwde bouwstijl van de Nederlandse architect Kropholler, die onder meer ook het kloosterpand en de bibliotheek van de abdij van Afflighem realiseerde. Broeder Urbain streefde ernaar de schoonheid van een bouwwerk te realiseren door gebruik te maken van natuurlijke materialen en het daardoor innerlijke warmte te geven. De kapel werd een pareltje van architectuur, een sieraad voor het ziekenhuis. Diezelfde broeder Urbain ontwierp in 1937 ook het schoolgebouw van het Sint-Augustinus Instituut aan de Leopoldlaan. De bouwplannen werden uitgevoerd door de Aalsterse aannemer Emile Rombout. In januari 1939 werd eerwaarde heer Hubert Builen, beter bekend als dichter Gerry Helderenberg, benoemd tot algemeen directeur van de Zwarte Zusters. Eerwaarde heer Builen werd meteen ook almoezenier van de kliniek van Meilbeek, op dat ogenblik geleid door de vier dienstoversten voor evenveel afdelingen. Dr. Goffaerts voor chirurgie, dokter Cyrus voor interne ziekte, dokter Goteau voor radiologie en dokter Willems senior voor de materniteit. Als dokterszoon, priester, leger en ziekenhuisalmoezenier kwam Gerry Helderenberg voortdurend in contact met de problematiek van het lijden en de dood. Dit zijn dan ook weerkerende elementen in zijn poëzie, zoals dit meesterlijke gedicht, getiteld De Chirurg, mooi demonstreert. De Chirurg. Met kundigheid en vlijmend lancet hebt gij Gods evenbeeld doorkerft en doorsneden, waar ik met haast kwam toegeschreden er menig uit mijn greep ontzet. Monkelen soms hebt u gepaaid en uw patiënt met troostende woorden, terwijl ge mijn schaterlach hoorde het uw slachtoffer met zorg toegenaaid. Nu ligt gij zelf op het wit verlakte bed. Een hopeloos geval, hoor ik uw collega's fluisteren. Ik laat ze niet meer naar uw jokken luisteren, maar heb, meedogend, uit hun handen u gered. Inmiddels gonsde de wereld van oorlogsgeruchten die snel werden bewaarheid. Over de periode van de Tweede Wereldoorlog, zoals trouwens ook voor de Eerste, is geen beeldmateriaal bewaard in verband met de kliniek. Wel weten we dat de zusters van de Duitse bezetter opdracht kregen hun gekwetsten te verzorgen en dat de kliniek op volle toeren bleef draaien. In 1945 werd de bouw van een nieuw blok voor heelkunde op het programma gezet. De werken waren inmiddels flink opgeschoten toen op 9 augustus 1947 dokter Goffaerts plotseling overleed, amper 48 jaar oud. Bij de aankomst van dokter Goffaerts stelde de kliniek 70 bedden. Bij zijn dood waren dat er 250 en was een nieuwbouw voorzien om er nog 100 bedden aan toe te voegen. Zijn vroegtijdig heengaan liet een grote leemte na, zowel bij de instelling die hij tot expansie bracht, als bij zijn medewerkers voor wie hij een deskundig patroon was en die samen met de zieken van Aalst en omgeving nog heel wat van deze begaafde dokter te verwachten hadden. Dokter Goffaerts had zijn kennis doorgegeven aan drie assistenten, dokter Cuvelier, dokter De Klerk en dokter De Kok. Dokter De Klerk werkte verder in de lijn van de traditie, terwijl dokter Jean Cuvelier meer vooruitstrevend was en de chirurgie in Aalst naam en faam wilde geven. Op 2 december 1948 voerde hij met succes een hartoperatie uit, een ingreep tegen de zogenaamde blauwziekte. De patiënt was een 10-jarige knaap uit Moorsel, Loïke Goeman. De operatie was in België zo spectaculair dat ze door de media op de voet werd gevolgd.
de Onze Lieve Vrouwenkliniek werd hierdoor meteen op de landkaart geplaatst. Inmiddels was het nieuwe complex opgetrokken en perfect uitgerust, zoals een toen verschenen reeks prentkaarten mooi illustreert. Nu was het hoog tijd om te sleutelen aan de interne organisatie. Nieuwe diensten werden opgericht, bestaande diensten gereorganiseerd, zoals de dienst anesthesie, neus-, keel- en oorziekten, neurologie en pediatrie. In 1966 ging priester, dichter en almoezenier Gerrie Heldenberg op rust en werd hij opgevolgd door eerwaarde heer Jan Kouwe. Ook bij de kloostergemeenschap rees de vraag naar de sociale status van de kloosterzusters. Op 1 januari 1970 kwam uiteindelijk de grote wijziging. Een nieuwe raad van beheer, hoofdzakelijk samengesteld uit deskundigen en toegewijde leken, werd aangesteld en nam vanaf dat ogenblik het bestuur en de verdere uitbouw van de instelling ter harte, samen met de nog resterende zusters. Mede hierdoor wordt het Onze Lieve Vrouw Ziekenhuis voortgestuwd in de vaart van de snel evoluerende moderne geneeskunde. Al in de jaren 70 wordt dat onder meer geïllustreerd door de installatie van nierdialyse en hartbewaking en de uitbouw van de diensten spoedgevallen en intensieve zorg. Deze evolutie van steeds meer gespecialiseerde eenheden wordt ondersteund door een explosieve toename van de medisch-technische diensten. Voorbeelden daarvan in hetzelfde decennium zijn medische beeldvorming, laboratorium, isotopen en radiotherapie. Het ziekenhuis stelt op dat ogenblik ongeveer 430 bedden en is al erkend als opleidingscentrum voor omnipraktici en artsen-specialisten. Er werken 413 personeelsleden in het ziekenhuis, daarmee een belangrijke werkgever in de Denderstreek. In 1974 wordt gestart met een afdeling psychiatrie van 30 bedden. De groei van activiteiten leidt opnieuw tot een noodzakelijke uitbreiding van de infrastructuur. In 1976 wordt de eerste steen gelegd van een gebouw, gekend als blok C en blok T, dat 3 jaar later in gebruik wordt genomen. Het is ook in diezelfde periode, meer bepaald in 1978, dat de Zwarte Zusters hun intrek nemen in het nieuwe klooster op de Keienberg, in de onmiddellijke omgeving van hun ziekenhuis. Dankbaar gebruikmakend van de nieuwe infrastructuur vormen ook de jaren 80 een vruchtbare voedingsbodem voor de opstart van nieuwe medische activiteiten. Eerste voorbeeld zijn de diensten cardiologie en cardiochirurgie die inmiddels wereldwijde faam genieten. Ook worden tussen 1980 en 1986 CT-scan, gastroenterologie, CAT-lab, neurochirurgie en plastische chirurgie opgestart. In 1986 wordt de eerste steen gelegd van een nieuwe vleugel, blok D, die al na 2 jaar in gebruik wordt genomen en voortaan een onderkomen biedt aan de gecentraliseerde polyklinische activiteiten, verpleegeenheden inwendige geneeskunde, intensieve zorg en pediatrie. Sinds 1988 genieten alle specialismen een volwaardig onderkomen en er rest alleen nog de vernieuwing van blok A, de vleugel die kort na Wereldoorlog II was gebouwd voor de diensten psychiatrie, geriatrie en inwendige geneeskunde. Einde jaren 90 staat het Onze Lieve Vrouw Ziekenhuis aan de top van de sector en dat in verschillende disciplines. Een memorabele vorm van impliciete erkenning komt er in het jaar 2000 met de opname van koning Albert II, die 2 maal een heelkundige ingreep ondergaat in het Onze Lieve Vrouw Ziekenhuis. Onder meer aangespoord door nieuwe ziekenhuisnormering kenmerkt het begin van de 21ste eeuw zich in de sector door een vloedgolf van fusies tussen instellingen. Ook het Onze Lieve Vrouw Ziekenhuis wordt geconfronteerd met dat gegeven. In 2001 volgt een overname van het ziekenhuis van Ninove en later op het jaar een fusie met het ziekenhuis van Assen. Vanaf dat ogenblik, met activiteiten op 3 campussen, opereert het Onze Lieve Vrouw Ziekenhuis voor het eerst in zijn geschiedenis buiten de grenzen van de stad Aalst. De artsen in de verschillende disciplines zijn actief over de 3 campussen heen. Anno 2004 beschikt het Onze Lieve Vrouw Ziekenhuis in totaal over 844 bedden, 2500 personeelsleden en 250 artsen.
Samen met de evolutie van de ziekenhuissector, waardoor de entiteiten door fusies groter worden, evolueert ook de geneeskunde in een razendsnel tempo. Het Onze Lieve Vrouw ziekenhuis mist die trein niet en anticipeert op de gang van zaken via de realisatie van het masterplan. Begin 2004 start op de campus Aalst een gigantisch project dat het ziekenhuis verder op de Vlaamse gezondheidskaart van de toekomst moet zetten. Een project van 37.000 vierkante meter, met de nadruk op de voortdurende toename van steeds korter durende ingrepen, vormt de kern van het geheel. 120 bedden dagziekenhuis worden naast de centralisatie van de polyklinische activiteit in twee gebouwen geïntegreerd en verbonden met het bestaande complex. Ook de medisch-technische diensten, zoals het laboratorium, het operatiekwartier en de dienst medische beeldvorming, worden uitgebreid. Het nieuwe project sluit aan op het bestaande medisch-technische blok van het ziekenhuis, blok T, en strekt zich uit over de volledige oppervlakte van de oude bezoekersparking. Zo blijft het uitgebreide ziekenhuiscomplex, waar alle vleugels met elkaar in verbinding staan, samen op één campus. In hoofdzaak omvat de nieuwbouw een centrale inkomhal met rechts daarvan een vleugel voor polyklinische activiteiten, een dagkliniek en enkele specifieke verpleegeenheden cardiochirurgie met een CCU. Aan de linkerkant een meer technische vleugel met diensten zoals fysiotherapie, nucleaire geneeskunde, nierdialyse, catlabs, een uitbreiding van het operatiekwartier tot aan de dagkliniek en een restaurant. Het verbindingsgebouw zal ervoor zorgen dat het publiek vanuit de nieuwe inkomhal aan de Moorselbaan moeiteloos via een reeks roltrappen naar de bestaande inkomhal wordt geleid. De ruime, overdekte binnenruimte met zicht op een nieuw aan te leggen binnentuin is op het gelijkvloers voorzien om enkele winkeltjes en een uitgebreide cafetaria te herbergen. Zo wordt via een promenade de inkomzone van het hospitalisatiegedeelte bereikbaar. De planning van de werken voorziet de start van de exploitatie in 2007. Op dat ogenblik zal ongeveer de helft van het totale masterplan gerealiseerd zijn. Verdere stappen zijn het invullen van de door de nieuwbouw vrijgekomen plaats met extra ruimte voor een aantal functies en in een eindfase de afbraak van een aantal oudere gebouwen. Ook voor de campus Assen wordt een zorgstrategisch en masterplan uitgewerkt. Het is de bedoeling om ook hier een belangrijke stap te zetten in de richting van meer dagziekenhuisactiviteiten, onder meer door middel van een nieuwbouw van 30 bedden. Recent werden ook de palliatieve zorgen met 6 bedden definitief geïnstalleerd en werd de dienst spoedopname vernieuwd en toegankelijk gemaakt voor de meest moderne ziekenwagens. Ook het medisch centrum Ninove is na de volledige renovatie van de afgelopen jaren paraat voor het vervullen van zijn medische opdracht. Het is de bedoeling om op termijn in de regio Ninove alle mogelijkheden van ambulante zorg te blijven aanbieden. Dames en heren, tot zover de terugblik op 100 jaar Onze Lieve Vrouw ziekenhuis en de perspectieven voor de toekomst. Uiteraard is deze voorstelling niet volledig. Toch zijn wij ervan overtuigd dat we de krachtlijnen van de evolutie op basis van het ons aangereikte beeldmateriaal zo waarheidsgetrouw mogelijk hebben voorgesteld. De werkgroep beschouwde tenslotte als een aangename plicht zijn erkentelijkheid uit te drukken aan al diegenen die 100 jaar geschiedenis van het Onze Lieve Vrouw ziekenhuis in woord en beeld mogelijk hebben gemaakt.